stap richting de knock-out fase van de Champions League. Het is wel een van de meest bijzondere wedstrijden die ik ooit heb gezien van PSV in Europees verband. En ik heb er nogal wat gezien. Je hebt zo gestreden met elkaar en ook al zat het soms wat tegen, we bleven doorgaan en we bleven in geloven. En als je dan het zo weet om te draaien, dat soort wedstrijden, die zul je nooit vergeten. Het woord remontada viel natuurlijk heel erg vaak. En ja, dat dan uitgerekend in Spanje gebeurt, is natuurlijk ook wel heel erg bijzonder. Ja, het is een heel mooi verhaal om naar terug te kijken. Sevilla, wat wij in Eindhoven hebben gezien, dat was heel direct. Dat hebben we ook gezien toen ze er twee keer gevaarlijk uitkwamen. Veel met lange ballen gespeeld. Deze trainer wil toch meer voetbal in de ploeg, meer opbouwen van achteruit. Navas. Ramos with a header. And Sevilla lead. An explosive finish from Nemanja Gudet. It's De Jong. He scores and PSV Eindhoven are back on level terms. There's still time for one or the other to win this game as Torres comes forward and Ed Nasiri has surely won it for Sevilla. De Jong, can they put it in? Tete's done it! 2-2! PSV level in the fifth minute of stoppage time. Het was een idee dat het eigenlijk niet zo heel ver uit elkaar zou liggen. En je had hier ook het idee van, ja goed, hè, dit zijn twee ploegen die wel redelijk aan elkaar gewaagd zijn. Sevilla had toch veel ervaring in de ploeg. Er waren ook wat twijfels, hè, van is dat elftal niet een beetje versleten? Ze draaiden ook niet zo lekker. Maar tegelijkertijd natuurlijk wel gewoon ervaren jongens als Ramos, Rakitic. Ja, dat zijn natuurlijk geen koekenbakkers. Hè. Dat zijn allemaal jongens die echt nog wel een keer een nummertje willen opvoeren, zeg maar. En zeker in de Champions League. Dus je had het idee van ja, en PSV is in ontwikkeling, PSV komt eraan, je voelt dan alles, hè, want dit is eigenlijk nog best, zit een jonge ploeg, hè, er zit talent in, er zit ook ervaring in. En PSV, ja, dat zet zich steeds meer in Europa dus ook. Hè, je had het gevoel van ja, er kan wel iets. Als er iets mogelijk is, dan is het vanavond wel. Ik denk dat we morgen de volgende ronde kunnen veiligstellen wanneer we hier weten te winnen. Dat is niet makkelijk, maar dat is wel mogelijk. Dus er staat voor ons ook heel veel op het spel. We wisten dat we moesten presteren, dat we moesten winnen om door te zijn naar de volgende ronde. Dus ja, er lag wel een bepaalde druk op. Dus iedereen was gewoon extra gefocust en geconcentreerd om ja, die wedstrijd in te gaan en te winnen. We hadden één doel, dat was gewoon proberen die wedstrijd te winnen. Dat wat we elke wedstrijd doen. En niet van denken, als we dit gelijk spelen en dan thuis tegen Arsenal, kunnen we ook nog een resultaat halen. Nee, we gingen daar naartoe puur met het gevoel van, wij zijn sterk, wij zijn goed bezig en wij willen ja, ook die wedstrijd winnen. Ik heb het gevoel dat er een gezonde sfeer hangt. Voelt dat voor jou ook zo? Ja, maar dat is altijd als je wint, hè. Dan is die sfeer altijd goed. Kijk naar de tegenstander, als je niet wint, dan is dat natuurlijk anders. Dat is de voetballerij, dat is het lot van een voetbalploeg. En ja, bij ons, als je vanaf het begin van het seizoen kijkt, dan is daar het vertrouwen volop. En voelt dat goed aan. Op naar morgen. Sorry. Succes. Dankjewel. Yeah.
wisten al wel dat het een hele ervaren, slimme ploeg was. En dat ze ja, zelf niet zo heel dominant willen spelen, maar wel heel, heel gevaarlijk zijn. Als je bijvoorbeeld een klein foutje maakt, dan kunnen ze direct afstraffen. Champions League is altijd moeilijk om te spelen. Het zijn toch altijd grote teams. Dus ja, het is zeker niet de kleinste club. Ook al doen ze het nu wel iets minder. Als het een keer weer moet gebeuren, is het nu. Je proefde gewoon van, ja, allerlei statistieken kwamen weer uit de kast. Ook binnen de groep, ja, daar gaat het niet zo vaak over statistieken. Maar wel het idee was wel van, goh, we hebben natuurlijk in die Eredivisie gewoon mooie dingen neergezet. Ja, we kloppen iedereen toch ook wel makkelijk. En ja, dan moeten we het ook een keer in Europa laten zien. Dat was volgens mij wat ik een beetje proefde van, ja, dit is de ultieme kans om eindelijk weer eens een keer in die tweede ronde Champions League te komen, om die laatste 16 te halen. De laatste, wat was het, uitoverwinning van PSV in de Champions League was ook alweer 16 jaar geleden of zo. En dan zagen we dat team, werd opgesteld op beeld en moest even de namen noemen van die spelers. Nou, sommige die jongens, ik weet niet hoor, die waren volgens mij net geboren, dus die hadden er moeite mee. Dat heeft een soort vliegwiel-effect, hè? Zo'n Champions League campagne die succesvol is. Dat levert niet alleen sportief gewoon heel veel vreugde op, maar ook gewoon, ja, het kan je als club weer verder doen ontwikkelen. Bos die gaat elke wedstrijd in om te winnen. Hij probeert ons altijd te blijven motiveren, ook al zijn we heel goed bezig. En krijg je ja, veel schouderklopjes van mensen, veel complimenten. En ja, dat je toch scherp blijft. Hij heeft ons zo goed mogelijk proberen scherp te houden. En ja, dat is uiteindelijk dan toch wel gelukt. De intentie was gewoon om te winnen. Natuurlijk, zo'n Champions League wedstrijd is ja, toch altijd wat anders. Wat speciale wedstrijden zijn dat waardoor ja, toch een soort van bepaalde spanning komt bij kijken. En ook dat ja, geeft hij soms aan. Dat is ook goed dat je dat hebt, dat hoort erbij. En hij geeft ons altijd het vertrouwen van ga voetballen, want we kunnen gewoon heel goed voetballen met elkaar. En dat zie je ook, dat we ja, hele grote stappen nodig hebben met elkaar. Een hele goede avond vanuit het Estadio Ramón Sánchez Pizjuán in Sevilla op deze 29 november 2023. Welkom bij de wedstrijd tussen Sevilla en PSV. Een ongelooflijk belangrijke wedstrijd voor beide teams natuurlijk. Maar zeker ook voor PSV, want een goed resultaat hier vanavond zou de kans op overwinteren in de Champions League heel, heel groot maken. PSV speelde een aantal weken terug in Eindhoven met 2-2 gelijk tegen Sevilla. Ze hadden die wedstrijd kunnen winnen, maar kregen vlak voor tijd de 1-2 om de oren. Het was dat uiteindelijk deze in de extra tijd nog de 2-2 scoorde, waardoor PSV een puntje pakte. Bakayoko, geen slechte voorzet. Oh, de kans. Eerste gevaar. Het echte gevaar komt van PSV. Goed gedaan. Nou, nu. Tempo maken. Gustil. Wij sluiten de PSV'ers. Met Veerman. Net die bal een fractie te ver voor zich uit en dus weer de Spanjaarden. Dan aan de andere kant ruimte voor een goede paas. Luke Bakayoko geeft die op Enesiri. Vlag blijft naar beneden. En Enesiri vindt daar Benitez. Ik kreeg een beetje moeilijk druk erop bij hun. Had ik het gevoel. Ze hadden heel goed onder controle door de middenvelders die uitzakten in de laatste linies. Waardoor wij moeilijk ja, de druk erg op konden krijgen bij ze. Je had het gevoel dat Sevilla wel wat beter was op een gegeven moment. En uiteindelijk, ja, dat kan altijd allerlei kanten uitgaan, zo'n wedstrijd. Het hangt er vooral denk ik, vanaf ja, waar valt de eerste goal, hè? Wie krijgt dan het momentum, zoals dat dan zo mooi heet, met een cliché. Ja, en uiteindelijk was dat natuurlijk Sevilla. Rakitic Acuña, el Sevilla que deja jugadores momentáneamente fuera de juego. Ahora llegará el ajuste, pasa Acuña, empieza el movimiento, el balón de Rakitic. En het is
Sergio Ramos die het doet. Oeh, dat is een tikkie voor PSV. Ja, op dat moment was dat denk ik ook verdiend. Het PSV zat er gewoon na de tweede fase, eerste helft, niet lekker in. Ik zat op de bank, ik zat er eigenlijk rustig voor, maar ik zag wel dat we het wat moeilijk hadden met onderuit voetballen. Hun zetten hoge druk en het was echt moeilijk om te voetballen. Luke Bakio. En daar de goal voor Sevilla, de goal voor Gibril Sol. Het enige dat nog goed in het eten kan gooien is eventueel Hens. Het is geen doelpunt, want die bal werd met de hand gespeeld. Soms zie je momenten wel, soms niet. In dit moment zag ik niet dat hij Hens maakte. Je kijkt niet altijd precies op het duel en dat ontging me een beetje. En toen uiteindelijk ging ik kijken en sommige jongens zeiden al van ja, volgens mij nam hij mee met zijn arm en dus is het Hens. Ik had het gevoel dat misschien wel het hulpmiddel was om ons eroverheen te zetten en om de wedstrijd terug op te pakken. 5 minuten voor rust. En daar weer Enesiri. De lat. Die raakte die al eerder in dit Champions League toernooi. Lozano dan even 1-op-1 met Ramos. Dat is een mooi duel. Lozano, trekker overhalen. En Lozano met een hamstringprobleem. En dus is het Vertessen die de honneurs waar gaat nemen. In het begin was ik nog even terughoudend, omdat ik niet helemaal precies zag wat er gebeurde. Ja, je zag natuurlijk wel Chucky naar zijn hamstring grijpen. Dus ik was al wel een beetje gefocust van moet ik warm lopen of niet. Maar ik heb wel duidelijk gewacht tot het teken van de trainer. En dan was het al heel duidelijk dat hij niet verder kon. Dus moest ik snel warm lopen en ben ik er gelijk in gemoeten. Ook daar zie je weer hoe sterk onze hele selectie is. Dat een Vertesse erin komt en voor mij de man of the match wordt. Geen prettig optreden van Eindhovense kant. Over een kwartier uiteraard de tweede helft. En we hopen natuurlijk op een succesvolle PSV. We hadden wel een beetje van ja, hoe gaan we de druk erop krijgen bij ze om toch ons dominante spel te spelen, om ze proberen aan te pakken en tot onze kans te komen. En uiteindelijk gaat het dan nog steeds de tweede helft een beetje op en neer en dan maken ze toch die tweede goal. En dan zit je echt zo van, oh, het zal toch niet dat we het gaan verliezen. Benitez blijft staan, het is meteen raak, het is 2-0. Had je echt het gevoel, dit gaat richting, in ieder geval voor deze wedstrijd, richting afgrond, zeg maar. Maar alsnog, je blijft erin geloven. Of bij mij was dat zeker het geval. En dan krijgen hun die rode kaart en dan komt het geloof al helemaal terug. Vertesse bij Juan Lu en dan overtreding. Volgende kaart. Vertesse is het snelst overeind, maar heeft dus wel die vrije trap gekregen. En het is een tweede gele kaart voor Ocampos, die dus met rood van het veld moet. Je zag ook bij hun wel dat de woede die er een beetje ontstond door toen Ocampos rood kreeg van we hebben het zo goed voor elkaar en nu staan we in één keer met een man minder. En dan zie je een beetje bij hun ook van, dit kan wel eens de kop kosten. En gelukkig hebben we daarvan geprofiteerd. Van Dest en die is goed binnengeschoten. Heerlijk binnengeschoten door Saibari. Echt een schitterende goal. Er gloort weer hoop voor PSV. Hoe dat hij die bal in zo'n positie erin krijgt is ongelooflijk. Je zag in één keer bij PSV gewoon het geloof terugkeren. Van ja, wij gaan dit omkeren. Dat heeft ons ook wel echt terug besef gegeven van kom op, er zit echt nog meer in. Wat verschil met PSV tussen de eerste helft en de eerste 35 minuten van de tweede helft. Deze en daar Vertesse en die bal gaat erin. Het is 2-2. Invaller Jorben Vertesse leek hem helemaal niet zo goed te koppen. Wat maakt het uit? Het is 2-2. Jordan geeft hem voor en de keeper kwam naar de korte hoek. Dus ik wist dat ik in de andere hoek moest koppen, overhoeks. Maar ja, ik raak hem te scherp en hij ging voorlangs gaan. Maar ja, gelukkig wil de verdediger hem weg proberen te halen, maar valt hij in zijn eigen doel. Dus klein gelukje, maar dat hoort er ook bij natuurlijk. Wat Bos op dat moment deed, en die voelde ook hè, van kak, dit is hem, hè, hier moet ik iets mee doen. Je weet de situatie van die wedstrijd en
je weet, je staat met een man meer. En ja, je zag aan hun ook wel, zij wilden ook nog proberen die wedstrijd te winnen. Zij gingen ook nog naar voren druk zetten. Bos heeft daarna ook aanvallend gewisseld. Heeft dus inderdaad Peppi nog gebracht. Ja, op het laatst stonden er inderdaad, geloof ik, een beetje 6 aanvallers en 4 verdedigers nog in het veld. Ja, dat vind ik dan ook wel weer mooi, dat hij van bank is gegaan. Natuurlijk brengt dat risico's met zich mee. Ja, het werd soms zelfs nog een beetje gevaarlijk, want we stonden op een gegeven moment 1-1 achterin zelfs tegen hun. Dat ik dacht van, dit kan nog eens gevaarlijk worden, want je wil hem niet ook zomaar nog verliezen. Gelukkig gebeurde dat niet natuurlijk. En maakte Ricardo een fantastisch goal op aangeven van Jobe weer, die, wat ik al zei, voor mij een fantastische invalbeurt had. Ja. We moesten winnen voor door te gaan. We hebben er gewoon echt opgeklapt en vol in de aanval gegaan, alle risico's, ook met de wissels, superveel aanvallende krachten erbij opgesteld. We wisten dat we moesten winnen, maar we hadden ook het gevoel dat we konden winnen. We hebben er opgeklapt en zo zie je. Uiteindelijk is de beloning naar Fernand geweest. Het was volgens mij begonnen met een ingooi. En de bal werd doorgetikt en hij kwam bij mij mijn voeten terecht. En ja, ik stond 1-1 met die gozer, dus ik dacht van ja, ik tik hem gewoon vooruit en begin te rennen als een gek. En ik weet dat ik snel ben, maar dat ik zo snel ben is soms ja, niet te geloven. Maar ja, dan, het is gewoon verstand op nul en beginnen rennen en op het laatste moment overzicht behouden. Vertessen. Durft het wel aan op snelheid. Nianzou, Jorbe Vertessen. Eén goede voorzet en een goal van Peppi. Dat is 2-3, het is 2-3. Het is ongelooflijk maar waar. Wat een goal. Ricardo Peppi maakt er 2-3 van. Een geweldige counter. Je dacht dat Vertessen alleen door zou moeten gaan. Maar zo'n voorzet afleveren, dat is natuurlijk ook fantastisch. En Peppi komt hem binnen. Avond kan in voetbal wel eens een rollercoaster aan emoties zijn, maar dit waren zo'n 25 à 30 minuten waarin je alle kanten opgeschoten werd. Als je op die bal langs tikken gaat rennen, dan gaat het altijd wel snel. Dus volgens mij stond ik een beetje achter Ricardo en die Jobe ging er vandoor. En ik dacht, de laatste minuut, ik dacht, laat ze maar voorin uitzoeken. Wat ik al zei, de voorzet was perfect en Ricardo kopte hem ook geweldig binnen. Het was een wonderbaarlijk mooi doelpunt uiteindelijk, ja. En fluit maar af, signore Massa. En dat laatste fluitsignaal is nu daar. Dolle vreugde op het veld. Bij alles en iedereen van PSV. Een comeback van epische proporties. In een wedstrijd waar je het eigenlijk 65 minuten lang totaal niet aan zag komen. Volgens mij stond Sergino bij mij in de buurt het dichtstbijzijnde dest. En we vlogen elkaar in de armen, want ja. We wisten dat dit gewoon een geweldig resultaat was van ons en heel belangrijk ook. Met weten dat Arsenal, als het goed is, toch wel zou gaan winnen. Ik ben meestal wel een beetje ingetogen, dus ik ben niet echt een losbol. Maar ja, ik heb wel enorm van genoten, ja. Champions League, dat is toch waar elke speler van droomt, waar elke voetballiefhebber naar uitkijkt, naar die wedstrijden. Ja, als je daar dan op die manier mag schitteren, dan doe je iets heel bijzonders. Ik heb er bijna geen woorden voor. Je bent ontzettend, de euforie is enorm. Want je hebt zo gestreden met elkaar. En ook al zat het soms wat tegen, we bleven doorgaan en we bleven in geloven. En als je dan het zo weet om te draaien, dat soort wedstrijden, die zul je nooit vergeten, denk ik. Nee. Ja, dat is voetbal, dat is Champions League. Dat is het mooie eraan, dat is mooi eraan voetbal. De emoties die je in een wedstrijd kan ervaren, gaan heel snel veranderen. En daarom is het ook de beste sport uit ter wereld. It's hard. We have to control ourselves now, no? We won, very part of the game, but we still have to think about final, no? Het was natuurlijk een bizarre slotfase, de laatste half uur. Niet normaal. Ik zag Arsenal met 5-0 voor staan met rust, dus waarschijnlijk gaan we overwinteren.
Niet normaal, bizar. Waar wil je naartoe? Maakt me geen reet uit. Ik vind alles goed. Top, buurman. Mijn naam. Yes, dank je.